brengen de mannen een ritmische bezweringsdans, zoals de Adat die voorschrijft. Bij de Minangkabauer is, evenals bij de meeste volken die de natuur zeer nabij leven, de dans een eredienst, een symboliek, met een betekenis die van geslacht op geslacht wordt overgedragen en waarbij de grootste toewijding en ernst betaamt. Natuurlijk heeft in de voortgang der tijden de dans ook het karakter van volksvermaak gekregen, zoals het bijvoorbeeld het geval is met de Mandjak, de in bijna heel Indonesië populaire zelfverdedigingssport. Heeft dit spiegelgevecht echter elders het onrustige karakter van een werkelijk gevecht behouden, bij de Minangkabauers is het tot een streng gestileerde danskunst geworden. Een andere symbolische dans is de tarik piring, waarbij porseleinen schotels los op de opengespreide handen liggen, terwijl er met ringen aan wijs en ringvinger een zangerige cadans tegen wordt getikt. Het ritme van de dans wordt aangegeven op de rabana, het muziekinstrument dat de Minangkabauer ontleende aan de Arabische tamboerijn. Tot slot van de feestelijkheden dans ook het bruidspaar de tarik piring. Deze dans immers is het symbool van het offeren en in de dansmanualen draagt het bruidspaar het huwelijksleven op aan de hogere machten. Wel, dit is het slot van de offerdans. Laten wij het jonge